Welkom bij een nieuwe aflevering van Scheldemondig. En ik heb in deze voorgaande aflevering al heel veel sterren aan mijn tafel gehad. Maar ik heb wederom een ster kunnen vinden uit Zeeuws-Vlaanderen met de passie voor muziek. Wie zit er bij mij aan tafel? Mijn naam is Belinda Hemelaar. Ja, Belinda is een ster uit Zeeuws-Vlaanderen. Ja, wie is Belinda eigenlijk? Ja, ik woon in Hulst. Ik ben moeder van 3 kinderen. En ja, mijn grote passie en mijn grote, ja, wat ik het liefste doe van allemaal is zingen. Ja, en waar komt die passie vandaan? Ik denk van mijn vader, want ik was 8 jaar en mijn vader die had een dansorkest en dan mocht ik alles meezingen. En de stem heb ik dan duidelijk van mijn vader geërfd. Ja, ik zei het al, ik heb heel veel sterren uit Zeeuws-Vlaanderen gehad. Hè. Collega's van jou, waar je ook regelmatig mee op het podium staat. Ja. Ja, en die mensen staan heel vaak in België en dat is bij jou niet anders volgens mij. Nee, zeker heel veel in België. Ja, hoe komt dat? Ja, in België vieren ze heel graag feest. Ik zeg altijd, als er iets te doen is, dan feestje en meestal altijd live artiesten erbij. Soms 4, 5 op een avond. Dus ja, altijd een gezellige boel. Ja, dus de passie voor muziek, die kun je kwijt in België. Maar ja, het is niet alleen maar België natuurlijk, hè, want uiteindelijk kom je uit Hulst. Of Ja. in ieder geval, je woont in Hulst. Ja. Dus ja, daar ligt het toch ook wel een beetje. Vestingfeesten heb je ook mogen staan. Ja, klopt. Maar goed, je bent een beetje afgedwaald naar België en het is ver in België af en toe, hè? Ja, soms zit ik tot in Kortrijk. Dus, het is best veel kilometers en ja, het is soms 2 tot 3 keer per weekend. Dus ja, ik zit veel op de weg. Ja, en het is niet alleen maar op het podium, maar je duikt ook het café in. En zo hebben we daar ook wat beelden van. En je zingt eigenlijk voor alles, maar daar gaan we het zo over hebben. Maar je zingt zeker ook een van de grootste hits van deze tijden. De Engelbewaarder. Ja, Belinda, ik zei het al, hè? Je staat niet alleen maar op het podium, maar je duikt ook het café in. Ja. Hier zing je dan De Engelbewaarder. Ja, hoort er eigenlijk wel bij. Ja. Maar zoals ik al zei, je zingt eigenlijk van alles. Ja, klopt. Want je zei vooraf, voordat we de studio ingingen, van ja, Kenny, ik zing niet alleen maar Nederlandstalig, ik zing eigenlijk van alles. Ja, waar bestaat je repertoire allemaal uit? Ja, sowieso Engels, Nederlands. Ja, het is van alles. Het is tot disco, het is jazz, het is funky. Ik heb heel veel nummers. Ik ken er ongeveer 400 uit mijn hoofd. En ja, ik denk dat dat mijn sterkste punt ook wel is. Dat ik op een avond gewoon heel veel variatie kan brengen. Dus het gaat van Ilse Lange tot Anouk, tot Sineke, tot Corrie Konings. Dus. Ja, want daar zeg je het al, Corrie Konings. Ja, daar heb je toch ook mee samengestaan? Ja. Ja. Ja, kun je daar eens iets over vertellen? Want het is niet alleen maar Corrie Konings, maar ook Dana Winner. En
Ja, het zijn niet de kleinste namen waarmee je staat. Ja, hoe kom je daarmee in aanraking? Ja, je wordt dan geboekt voor een optreden en dan staat er zo'n grote staat er dan ook bij. En met Corrie Konings ook mocht ik de kleedkamer delen. Ja, dat was gewoon heel leuk. Super sympathieke vrouw, echt waar. Dus echt een hele grote artiest. En Marco Schuitmaker, dat was op Grauw Rock Specials. Heb ik dan het podium mogen delen. Daar komen ook altijd heel grote artiesten. En ja, dan mag je dan een keer achter de coulissen mee praten en zo. Ja, geweldige ervaring. Ja, dus je staat ook in de omgeving. Hè? Voor jou, Grauw is natuurlijk een thuiswedstrijd. Ja. Maar zoals hier sta je in het... dit was in Gerardsbergen, denk ik. Hè? Klopt, ja. Daar kom je veel, maar Eurschel hoorde ik. Ja, dan kom je ook een beetje in de Belgische wereld. Het is toch allemaal anders. Het is feest, sowieso. Als je binnenkomt staan er al lange tafels aan elkaar. Er wordt heerlijk gegeten, gedronken. Het zijn echte Burgondiërs. Ja, en het is van begin tot einde is het Polonaise en feesten. Ja, je zingt nu eigenlijk van alles, maar waar ben je mee begonnen? Ja, sowieso bij mijn vader dan in dat dansorkest. En er waren eerst wat rustige liedjes en het waren vooral Engelse. Want ik zei altijd, ik ga geen Nederlands zingen. Maar ja, weet je, ja... iedereen doet het en het brengt ook wel een bepaalde sfeer, moet ik zeggen, Nederlandse liedjes. Ja, je staat niet alleen maar alleen op het podium of alleen in de kroeg. Af en toe duik je wel eens samen met iemand op het podium om samen een nummer te zingen. Ja. En ook daar hebben we een filmpje van. En wederom zijn we weer terug in dat café in België. Ja, je zei het al, 400 nummers. Ja, die nummers die moeten ergens vandaan komen. Waar maak je je selectie van? Nou, sowieso als ik een optreden heb, ik maak van tevoren, ik heb nooit een vaste lijst. Dus ik kom op een optreden en mijn nummers staan op een iPad. En die heb ik het liefst bij me in de buurt, die iPad. Zodat ik zelf aan kan tikken welk liedje er begint. Want ik vind dat je van tevoren kan je niet weten wat voor sfeer het wordt. Dus ik zie tijdens mijn optreden, ze zingen veel met de Nederlandse mee, wat meer Nederlands. Er wordt een beetje langzaam gedanst, een langzame nummer. Dus ik voel heel erg de sfeer aan tijdens mijn optreden. En dat doe ik ook eigenlijk al als ik binnenkom. Dan kijk je al, wie zijn het, de leeftijd. En daar ga je op inspelen. En dan gaande het optreden voel je welke kant het op gaat. En zo kies ik mijn nummers. Ja, want 400 nummers, ja, dan moet je toch wel heel wat afgaan. Ja, van alle markten thuis, dat betekent dus dat je overal staat op een heel groot podium. Grauw Rock voor Specials is een groot podium, maar je staat denk ik ook gewoon heel klein. Wat heb je het liefst? Ja, ik zeg soms wel eens, je hebt bijvoorbeeld, soms heb je een publiek van 700 man. En soms heb je gewoon een zaaltje met 20 man. En dan is die 20 man soms dan nog leuker, want dan zit de sfeer daar zo in. Dus eigenlijk het aantal maakt helemaal niet uit. Nee, zolang je maar kan feesten. Ja. Ja, en dat feesten dat kun je met heel veel verschillende nummers doen. Hè. Je gaat met carnaval, sta je waarschijnlijk in de Polonaise. Maar waarschijnlijk sta je, tegenwoordig is dat ook wel een beetje in op een begrafenis. Ja, dan is dat weer hele andere muziek. Ja. Nu zat ik toevallig op je Facebookpagina te kijken en je bent begonnen, of je bent er waarschijnlijk al een tijdje mee bezig met een nieuw project. Een speciaal project. Kun je daar eens iets over vertellen?
Ik ben afgelopen zaterdag zijn we toevallig bij 4 uur de studio ingedoken. Want we zijn een eigen nummer aan het opnemen. En dat eigen nummer heb ik zelf geschreven. Dat wordt in het Nederlands en het Engels gaan we het uitbrengen. En dat gaat over mijn overleden broer en mijn overleden vader. Dus daar heb ik zelf de tekst op geschreven. Het wordt geen zielig nummer. Het is meer een nummer dat erover gaat dat ik het gevoel en het gedacht heb dat mijn overleden dierbaren nog heel veel bij me zijn. En dat die me op manieren soms ook helpen. En ik hoop daardoor andere mensen te raken met mijn nummer. Dat die ook een houvast hebben van hé, ze zijn nog in de buurt en ze zijn nog bij je. Dus het nummer gaat erover dat ik door hun sterk ben. Dus want wat ik allemaal doe, ik heb een gezin met 3 kinderen en ik ga veel optreden. En dat is best wel zwaar en dat is best wel vermoeiend. Maar ik heb altijd het gevoel dat ik de energie van hun krijg en dat hun mij daarbij helpen. Ja. Periode dat dat nummertje uitkomt? Ongeveer? Medio? Ja, ik hoop in november een lancering te kunnen gaan maken. De locatie is al besproken. Daar komen ook artiesten optreden. Die heb ik ook al gevraagd en die gaan dat doen. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Want dat zijn ook hele grote artiesten, goede artiesten. Maar ik mag er nog niks over zeggen. Mogen we zeggen dat het een feestje of is daar iets... Ja, het wordt een feestje, tuurlijk. Want we doen, mijn nummer wordt gelanceerd, ook met een videoclip erbij. De cd wordt uitgebracht. Maar we gaan er natuurlijk nog alle andere nummers bij doen. En die zangers die gaan er ook gewoon een feestje van maken, weet ik zeker. Ja, dat feestje maak je onder andere ook met nummers van André Hazes. In een discotheek zat ik van de week en ik voelde mij zo alleen. Het was er warm en druk, ik zat naast een lege buurt. Ik verlangde zo naar jou hier aan zij. Ja, ik denk nog steeds hoe het was geweest toen je naast me zat hier aan de bar. Ik zeg drink jij mee, dan vond jij oké. Toen je kroosde naar me keek, werd ik zo even een beetje verliefd. Ik dacht een beetje verliefd. En nu alleen de dames, dames. Want ik mis het en jou. Want ik nooit op jou gewacht. Als een kind staat ik te dromen. Deze nacht ben jij. Oh, echt waar? Maar die droom. Ja, Belinda, ik vraag ook altijd aan mijn gasten, ja, wie is je grote voorbeeld? Nou, dat was en is nog steeds mijn vader. Omdat hij natuurlijk, die man had een prachtige stem, was ook altijd heel positief en een heel doorzettingsvermogen. Maar ik heb ook heel veel bewondering voor Céline Dion. Wat je nu ziet, dat zij zo ziek is en dan toch nog zo vecht om terug te komen en door te gaan. Ja, van zulke mensen die dat vechten hebben, dat vind ik geweldig. Dat zijn mijn grote voorbeelden. Ja, 30 jaar hè, zit je in het vak. Ja, Nou, dan kunnen er nog wel heel veel jaren bij. zeker. Toch? Ja, gaan we doen. Bloeiend leven, maar ja, je hebt vast ook nog wel een doel. Of wat je nog heel graag een keer zou willen. Nou, sowieso was mijn doel dat liedje over mijn vader en mijn broer. Dus daar ben ik volop aan bezig. En of het een hit wordt of dat het bekend wordt, dat weet niemand. Dat vind ik ook niet het belangrijkste. Maar dat ik daar mensen mee kan raken, dat is eigenlijk mijn doel met het zingen. Dat ik mensen kan raken en bij ze binnen kan komen. En dat is eigenlijk mijn grote doel. Je maakt ons nieuwsgierig. Maar we moeten nog heel even wachten. Ja. Misschien tegen die tijd dat we nog een keer contact moeten houden. Dat gaan we zeker doen. Dankjewel, succes met alles wat je doet. Ja. En wie weet komen we elkaar nog tegen in België. Ja, het zou mooi zijn. Het zou mooi zijn ook gewoon een keer hier in de omgeving, Hulst, Terneuzen. Ja, toch? Want ja, lokale artiesten,
Bedankt voor het kijken naar een nieuwe aflevering van Scheldemondig met een ster uit Hulst, Belinda Hemelaar. En die weer bezig is met een nieuw project, een bijzonder project dat zal uitkomen, ja, we hopen in november. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer.